Zonsopgang, frisse wien en koud wetter zijn ingrediënten voor een bijzondere activiteit bij Rinsemegeest. Ik ben Paula Sielstra en we zijn bij het Eeltse Mar. Nou, elke 10 jaar, elke sneu verzorg ik hier een kaartentraining van een groep dames. Het wetter is ongeveer zo'n hele graad. Er wordt wel zijn dat er dan lieke lang in mij is als de wettertemperatuur. Maar om de veiligheid een beetje te waarborgen, mij is het net te lang. Vaak houdt het wel op mij, max jouw minuten. Als je bijvoorbeeld hartklachten hebt of een hege bloeddruk of epilepsie, dan is het net om te rijden. En het is altijd verstandig om dit mij een groepje, of in ieder geval misschien bij te doen. Dan wist je eigenlijk nooit wat er gebeuren kan. Als het wel in een stress is of de rekken stonden koelt, ja, dan is het lastig om toch het wetter nog uit te komen. En vandaar dat we het hier mijn signaal eigenlijk doen. Dus dan is het veilig en dan houden we het in de gaten. En we hebben een 1-op-1 sessie hebben Sjoen en dan is dat volledig onder begeleiding. Hoeveel keer wordt het dan dien? Ja, dat klopt. De 1-op-1 sessie. Ik neem meestal eigenlijk in 4 keer maar het wetter in. Ze vieren zichzelf zekerder. Ze kiezen echt oefenen hoe het is, wat er gebeurt in het lief. En ervaren ze dat ik echt, de 4e keer liet ik ze alleen nog het wetter in gaan. En dan zeg ik van de rare mij, zodat als ze ervoor kiezen willen om het zelf verder te doen, dat dat dan goed viel voor ze. En als mensen helemaal verslaafd binnen, dat gebeurt vaak wel, want we zijn er heel gelukkig van, dan kiezen ze aansluiten bij de verste groep. De verste groep hebben krijgt jongen die vooral je weet eigenlijk al precies wat er gebeurt in het leven en hoe het viel. En ik is zelf heel goed wanneer ze er weer uit mag en wanneer het genoeg is. Dan daarna drinken we thee, maar gebeurt er dan daarna ook nog wat? Ja, we worden een beetje warm door de thee en daarna verzorg ik ook nog een boetetraining in de groepsverbouwen, zodat we echt zeker weten dat we warm willen hoesten gaan. Is dit het hele jaar terug? Ja, dit is het hele jaar terug. Behalve in juli, augustus, dan hebben we simmerstop. Want dan is het wetter natuurlijk net zo koud meer. Maar zodra het weer een beetje kouder wordt, dan gaan we weer van start. Dus het gaat echt om de koude training? Het gaat echt om de koude training. Het is gewoon een enorme boost voor je lichaam. En het is een mindset, zeg maar. En als er een keer uitkomt, ja, dat kun je net omschreeuwen. En ik zou het iedereen aanraden om het te doen.